gaan starten. En nog steeds geen valpartijen vandaag. Het gaat hier toch niet te rustig. Het gaat hier razendsnel. Wat gaat er binnen? Ben je wel binnen en wat mee? Jongens en meisjes groep 4, los. Daar lopen Jill Uwart, Wil Bessens. Ik zie allemaal gespannen gezichten, maar dat is allemaal niet nodig. En de buurt. Ja, geweldig. Heel veel voor jou. Kijk applaus voor jou, Jesse Westhuis. Naar de stad. Jongens en meiden, zo dadelijk 1 ronde. En we zeggen altijd begin heel voorzichtig. En bij de halverwege ronde dan gooi je de turbo even erop. En dan mag je versnellen. En hier gaan we trekken. Attentie voor de start. Start! En ook nog lekker met deze. Rustig beginnen jongens. Heel rustig beginnen, maar daar luisteren ze toch niet naar. Er staat er nog 629 minuten. Hier. Jongens en meisjes groep 2. We gaan over 5 minuten. Uitsluitend rustig van beneden. Rustig aan. 400 meter over deze jongen meiden. Een rustig lekker valt. Ongeveer de eerste meisje. En dan is het 87. En dat is de Shakira Plus. Shakira Plus. Jullie gaan jullie opmaken voor 1 rondje zonneschrik. Even nu allemaal achter de man alsjeblieft. Attentie, start! Rustig aan, even rustig aan. De derde plaats loopt er binnen, Mick Vermazen. Ilya Lilia Viski is de snelste bij de meiden in deze groep. Nee, ik heb er nog niet voor zitten. Dit podium op nummer 1 is Jan Aardenburg, op 2 Joris Lenze en op 3 Mick Vermazen. Ben je klaar voor? Ja? We pakken ze maar zo op. En voorzichtig starten. 609 is het manneke dat er tussen gaat, dat is Sebastian. Jelte van de band, klein stukje Jelte. Heel goed jongen. Jelte van de band. En we krijgen hier dan Zoe Esperi. Derde plaats hebben we Pien de Jong.
gaat er aankomen zo te zien. Nee, dat is de winnares. En Pindy is ook dus een compleet podium ook bij de meiden groep 4.